Waar bestellen we? Nou, 20 personen friet. En dan gewoon 10 delen en 10 kroketten erbij. Ja, maar gelijk heb hamburgers. Ja, boeien. Ja. 15 delen, 15 hamburgers. Hoi. Ik heb 100 euro. 100 euro, ja. Mag ik voor 20 personen friet, 20 en 10 frikandellen en 10 kroketten? Hey Gert, doe even mayonaise. En mayonaise. En curry. Curry. Curry joh. Allemaal, ik ga allemaal alles afpakken. Kun je niet grote zak? Hey, gebruik een grote zak, kan erop. Die grote zaak.